Oké, welkom bij je allerlaatste voor dit seizoen. Vijf van Loor, waar we dat vier keer herhalen. En ja, aankomende zondag is het dan echt zover. Triathlon! Ja. En ze is er echt helemaal klaar voor. En wij gaan nog even wat oefeningen doen. Ja. Leuk om mee te doen. En misschien zien we jullie zondag wel. Hou dan wel veilig afstand natuurlijk, corona-maatregelen. Ja. Maar wij gaan in de buurt van de Winterbergen een rondje lopen. Ja, en fietsen. En nog een keer fietsen. En dat gaan we in het hele kleine, in mini triathlonje doen. Nu, op dit moment. En we beginnen met de opwarm. Kom maar mee. We gaan gelijk de knie naar de elleboog brengen en weer terug. En er zit een pasje tussen. Eigenlijk een soort van warm-up. Je hele lijf is lekker bezig. Rechte rug ook houden. Tan, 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 tik, tan, tan, tik. Als je goed hoort, is dat met het hintje aan te maken. Zijn het twee van die majorettes, zie je? Ja. Dit is eigenlijk het fietsen, het lopen, het zwemmen, alles bewegen. En stop. Oké. 40 seconden doen we dat elke keer, 20 seconden rust. Vandaar deze 20 seconden. Gebabbel. De volgende ronde is dat je je handen horizontaal maakt en kleine rondjes gaat draaien. En je denkt, nou, dat is simpel, maar daar ga je echt op voelen. Komt ja. 40 seconden volhouden. Spieren die je straks ook gebruikt bij het zwemmen. Ik wou zeggen, dit is dan het zwemmen. Zwemmen. Even de boel lekker opwarmen. Het ziet er helemaal uit volgens mij. Alles voor de uitstukjes, hè? Oké, okay, er is nog een variant als je het leuk vindt dat je af en toe je handen klapt op de zee op. Hoi! Zeg je het. Maar wel goed. Kom aan, hou lekker vol, blijf draaien, kleine rondjes. Dan ga je echt voelen in je schouderpartijen. Voel je het al, hoor? Ja, ik voel het al. Ik wil bijna die oink doen. Even knap te zijn. 3, 2, 1 en los. Nu gaan we op het grond liggen. En we duiken het zwembad in, als het ware. We beginnen met onderdeel nummer 1. En ik vraag even aan de camera of de camera goed staat. Ja. En die staat nog steeds goed. Want ze is natuurlijk perfect. En we gaan 5 keer omhoog met armen en met benen. Komt ie aan. 3, 2, 1. 1, 2, 3, 4. 5. En rustig. Gaat ie. 1, 2, 3, 4, 5. Rustig. Kom. 1, 2, 3, 4, 5. En rustig. 1, 2, 3, 4, 5. En rustig. 1, 2, 3, 4, 5. En helemaal rustig. Het is heavy, hè? Dat je allemaal hier zit. Ja. Zelfs. Kijk, dan kom je op je pillen zitten. En dan zijn we het zwembad uit. Hebben de wissel gedaan. Zwempak je uit. En dan mag je fietsen. Heel relaxed. Ontspannen. Rondjes. Benen. Op de mountainbike. Welke fiets er zit. Loor? Ja, ga je in, hoor. Loor is achteruit aan het trappen. Nee. Zoals jullie zien op het beeld. Die fiets achterste voren. Ik heb een lichtfiets. Ik heb een lichtfiets. Dit is lekker. Lekker liggen. We zijn bezig met het tweede onderdeel van de triathlon. Fiets over ons leven ervan af. De eerste 5 kilometer zit er bijna op. En stop. Bel met je bel. Stap van je fiets af. En dan gaan we lopen. En dat is gewoon op de plaats rust. En dan ga je eigenlijk hakken binnen. Het ziet er als volgt uit. Tik, tik, tik. Je hakken komen dus zwaar tegen je billen aan. Je kunt ook je handen voor je billen. Dan loop je de plek. Kom. Hup, hup. Tik omhoog. Intensieve oefening.
even blijven stampen. Lekker hoor. Oh, dat is lang die 40 seconden. En stop. Oh. Ah. Nou, dat was heel mooi. Okay. Die doen we dus. Nog 3 keer. We beginnen weer van voren aan. We gaan een klein beetje warm lopen. Alles komt in beweging. Knie en naar de elleboog. Ja, 3, 2, 1, rechts. Niet je elleboog naar je knie brengen, maar echt je knie naar je elleboog. En er zit verschil in. Daardoor moet je iets hoger met je knie. Trek omhoog, je knie. Blijf staan met je rechter rug. Pas je naar de zijkant. Eén keer terug. En rust. Even seconden rust. Ga weer met je armen draaien. We werken aan onze schouderpartij. Heb je nodig een beetje met fietsen, dat zal je merken. Vaak lastig voor je schouders. Van je nek zit een beetje. Je zit heel vaak krampachtig fietsen. Probeer te ontspannen. Ik doe dat heel erg, ja. Dat is heel krampachtig. Ja. En elke keer weer moet je tegen jezelf zeggen, ontspan, schouders naar beneden. Ja, dat zijn de stressschoudertjes ook, hè? Dat gaat automatisch. Oké, blijf draaien, kleine rondjes, maak ze niet te groot. Het zijn echt kleine draaitjes. Even rustig, uitslag. Het is niet zo'n elegante aflevering dit. Nee, dat ziet er volgens mij heel erg uit. Ja, wat ben je hier aan het doen eigenlijk? Ja, niet. Wachten tot de 40 seconden voorbij zijn. Ja, stop, die zijn alweer voorbij. Zo snel gaat dat. Oké, dan gaan we weer naar beneden. Ja. Want we duiken het zwembad in. En dan gaan we beginnen onze eerste onderdeel van de knieën. Het is net alsof je in het water induikt, 5 keer achter elkaar. Oké, anders voel je. Gaat hij weer, 5 keer omhoog. 1, 2, 3. 4, 5, en rust. 1, 2, 3, 4, 5, en rust. 1, 2, 3, 4, 5, 2 keer, komt hij aan. Gaat hij. 1, 2, 3, 4, 5, en rust. 4, 5. Rust. 20 seconden. Maar we moeten nu weer het volgende deel. Goed voor je rugspier dit. En uiteindelijk ook voor je billen. Als je je been omhoog trekt, is dat weer een goede beoefening. Buikspieren. Oké, we gaan weer fietsen. Ik fiets jullie kant op. Floor fiets de andere kant op. En we zien om elkaar bij het terras. Lekker. We fietsen allemaal een rondje. En uiteindelijk na 40 seconden komen we elkaar weer tegen. Ja, ik op een licht fiets. Ik op een mountainbike. Heb je dat gezien voor licht? Ja, ik vind het eng. Bananen zijn er. Ja, dat vind ik eng. Je bent zo laag en ik ben altijd bang dat niemand het ziet. En zijn ze wel helemaal geel en met een vlaggetje, maar het is net een botswagentje. Eigenlijk. En stop. 20 seconden alweer voorbij. Dan gaan we het favoriete onderdeel van Hannelore. Dat is lopen. Ik vind ze altijd heel lang duur. 40 seconden. Ja. Het is net zoals met een kilometer. Een kilometer denk ik, 1 kilometer. 1 ding moet ik bijna. Het is zo lang. Kom. 40 seconden. Ja, echt. Kom je nou niet zo hoog, maakt niet uit. Dan maak je een lekkere loop. Als anders doe je hakken weer. Wow.
laatste onderdeel van de triathlon. Zwommen, de fiets. En we rennen naar de fiets. 10 seconden nog, hou vast. Voor 3, voor 2, voor 1. En stop. Conditioneel. Best wel een zware oefening. Lange duursport. Een triathlon is altijd lange duur. Moet je goede conditie opbouwen om alles goed vol te houden. Dan gaan we beginnen met de knieën naar de ellebogen te brengen. De warming up. Derde ronde. Eén laatste ronde. Omhoog. Zit aan. Omhoog. Tempo. Ik haal mijn handen gestrekt en ik begin weer. Zo door de supermarkt, zodat mensen afstand houden. Ah, dit is natuurlijk wel de oefeningen voor 1,50 meter. Ja. 1,50 meter. Nou, dat blijft snelheid te duur voor mij als je zo aankomt. Hey. Weet zeker. In ieder geval een beetje erbij te zingen overal. Ja. Oké, dan gaan we nog eventjes een draaien. We zijn er bijna. Komt-ie aan. De laatste. 3, 2, 1. In de pool. Plans. Hier op het matje, maar straks natuurlijk hier achter. In het zwembad. Geet ze zo het water in en dan gaan over 3 dagen. Komt ie aan. 3, 2, 1, 5 kilometer. 1, 2, 3, 4, 5 en rust. Weer. 1, 2, 3, 4, 5 en rust. En 1, 2, 3, 4, 5 en rust. 1, 2, 3, 4, 5 en rust. Laatste keer, komt ja. 1, 2, 3, 4, 5 en rust. Ja. Oké, fietsje. Dat is de moeilijkste wisselen, als je uit het water komt en je gaat dan fiets op, ben je eigenlijk een beetje dizzy. Ja? Ik zal je uitleggen waarom. We gaan in ieder geval op de fiets. Komt als je in het water ligt, dan ben je een beetje aan het schommelen. Dan ben je bezig met je evenwicht en je wiebelt. Een soort van seasick. Je komt eruit en vooral als je borstkrauw hebt gedaan, dan ga je natuurlijk de hele tijd met je hoofd van links naar rechts. En dan stijg je in het water uit. En dan sta je in één keer weer op het droog en je hebt zo'n adrenaline kick, want je weet, je moet 20 kilometer fietsen en dat doet dat niet. De kans dat je een beetje dizzy het water uitkomt, is echt aanwezig. Dan is het belangrijk dat je begint met fietsen met, probeer je lijf rustig te krijgen. En dan, als je kan, een beetje drinken. Water, een beetje voeding en vocht. Het is moeilijk, hè? Dat het een achtste is, is niet zo heel erg lang, maar als je echt straks bezig bent, dan heb je het weer. En dan ben je weg. Beginnen te lopen, want die 20 seconden heb ik al aardig volgeluld. Harde billen. En we lopen op onze laatste ronde. Af. Af.
Goed, die hiel omhoog tegen die wind. Ja. Voor 3, voor 2, voor 1 en stop. Laatste, maar dan ook allerlaatste ronde. Bijna zo snel. Huilen, Mike. Ik vond het wel echt heel leuk, de vijfde ronde. Zwaar, ja. Maar wel een leuke afwisseling. Oké, gaan we. De schoenen zijn alweer om. Ik vind het knap, Mike, hoe je elke keer weer al die oefeningen verzint. Sommige herhalen we, sommige even in een andere mixie. Maar belangrijk is dat je probeert te combineren en dat je eigenlijk alle spiergroepen pakt. De ene keer borstspieren, rugspieren, buikspieren, beenspier, armspier. En dat je dat goed afwisselt. Daarom is de triathlon, de triathlon, super leuk om te trainen. En zwemmen en fietsen. En lopen en heb je verschillende spiergroepen voor nodig. Stop. 20 seconden rust. Draaien. Onze armen. Lopen lekker. Krachtig gaan maken. Oké, ontspannen je benen. En blijf maar draaien. 40 seconden lang. Rechter. Ik ben een vliegtuig! Ik stel me dan echt voor dat iemand dit zal zitten kijken en dan in de huiskamer zal gaan staan. Voor het raam en dat iemand dan voorbij loopt en denkt, wat is die nou aan het doen? Wat is die nou aan het doen? Gewoon doen natuurlijk hoor. Gewoon doen. Strek laat ze niet hangen. Voor 3. 2, 1, en schouders extra. Voordat we het water weer induiken. En dat doen we nu. En we liggen op de bodem. En Loor. We gaan muziek maken. Ik denk dat het het matje is. Ja, zeg. Oké, handjes naar voren. Beentjes omhoog. Komt hij aan. 5 keer. 1, 2. 3, 4 en 5. Span en ga weer. 1, 2, 3, 4, 5. En span. En 1, 2, 3, 4, 5. Span. 1, 2, 3, 4, 5. En de laatste komt hier aan. 1, 2, 3, 4. Zwembad. Droog jezelf af. Zwembroek, zwempak uit. Fietsbroek aan. Puur en schoentjes aan. Pak je fiets. Loop de hok uit. Stap op je fiets. En wegzet. Tweede onderdeel. Ah, ik ben een beetje dizzy. Een beetje water. Een energierepie. En we zijn onderweg. Onderweg naar het middelste onderdeel van de triathlon. Het fietsen. Even blijven trappen. Niet onderweg. Ja, dat is natuurlijk ook, hè. Regent het, waait het, is het windstil. Je weet het niet. Dat is ook wel spannend. Wat is het weer op 21 uur? En stop. Oké, van het fietsje af. Fietshelm af. Die hebben we ook nog op. Moet je die niet vergeten af te zetten. Het staat heel lullig als je aan het lopen bent en je hebt fietshelm nog op. Nou. Oh, voor mij niet overkomen. Nee, maar meer dat het toch niet meer uitmaakt. Ik ga niet voor de sexy look, hè. Kom maar. Je laatste onderdeel. We lopen nu echt letterlijk naar de finish toe. En ik heb gezegd, die laatste 100, 200 meter is kippenvel.
voel je dat je het gaat halen. Ik heb vanaf februari getraind hoor. En dan is het zover. En dan ga ik het gewoon doen. Dat is echt spannend hoor. Oké, 3, 2, 1. Los. Yes. Dit was het. Dit hebben we jullie gratis aangeboden en voor niks. Alleen omdat we het leuk vinden dat jullie mee konden doen al die tijd. Ja. En fijn dat jullie erbij waren. Dikke kus van ons. En misschien wel tot de volgende keer. Doei. En misschien wel tot zondag. Oh ja. Bye. Zie ik je daar. Doei.